Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe video van Walter Sketchy. Ik heb een paar dingen te vertellen voordat ik deze review ga doen. Er zijn leuke en minder leuke dingen bij mij gebeurd de laatste tijd. Ik weet dat ik heel lang weg ben geweest om een nieuwe video te maken. De minder leuke dingen onder andere is, ik ben binnen een half jaar mijn opa en mijn oma kwijtgeraakt. Ze hadden geen ziektes of wat dan ook, het is puur ouderdom dat ze zijn gestorven. En ja, dat was gewoon een heel erg zware tijd geweest. En ja, ik moest er even tussenuit. En ja, dus dat is dus een van de redenen waarom ik een hele tijd niks meer heb laten horen of laten zien. En de leuke ding waar ik nog steeds mee bezig ben, zoals jullie weten van mijn andere video's, ik ben nog steeds bezig met de cursus om professioneel cartoonist te worden. Ik ben officieel nu eindelijk op 1/3 van de hele opleiding. Het schiet nu eindelijk een beetje op. En ja, dat neemt ook heel veel tijd in met tekenen en dergelijke. Dus ja, ik heb daar gewoon even meer tijd voor nodig. Dus op dit moment staat mijn YouTube kanaal op dit moment heel erg op een laag pitje. Heb besloten om het eens een keertje heel erg groots aan te pakken. En hoe kan ik dat het beste doen? Nou, heel eenvoudig. Door dit grote pakket te gaan reviewen voor jullie. Het is het Cinderella kasteel van Disney World. Met alle figuurtjes erop en eraan. Het is echt een gigantische box. Zoals je ziet, de dikte en hoe groot die is. Ook, het is echt gigantisch. Dit is model nummer 71040. Lego Disney. En ja, ik kan er heel weinig over vertellen. Gewoon te zeggen van we gaan hem lekker in elkaar zetten. En dan vervolgens laat ik zien wat er allemaal in zit en hoe het eruit ziet. We gaan meteen beginnen.
Ja, mensen, dit is hem dan. Het grote Walt Disney Cinderella kasteel. En ik zei in het begin van de video dat er eigenlijk niet te veel te vertellen was. Nou, eigenlijk is er heel veel te vertellen. Maar dit is nu op dit moment het juiste moment om over te praten. Want ja, wat kan ik er allemaal over vertellen? Nou, ten eerste is pas geleden in de winkels te koop. Ik zal tussentijd even verdraaien. Hij is nu net te koop. En dit hele kasteel bestaat uit meer dan 4000 Lego blokjes. En Lego zelf heeft bevestigd dat dit het hoogste standaard Lego model hebben dan normaal. Want deze kasteel is ongeveer 74 centimeter hoog en 48 centimeter breed. Dat kun je ongeveer wel zien. En dat is dan alleen nog het onderste deel wat ik hier nu laat zien. En wat ik ook al vertellen, dit model, als je het zou willen hebben en willen kopen, dan kost je dat ruim €350. Maar ik kan me voorbegrijpen, ondanks die grote prijs, kan ik me voorstellen dat je denkt van jeetje, wil ik dat doen? Nou ja, goed, hoeft natuurlijk niet. Maar wat ik al zei in het begin van de video, ik doe het eens een keertje, één keer heel extreem. Er zitten echt ontzettend veel details in. Laten we als eerste beginnen met de figuurtjes aan de voorkant. Ik zal eens even de camera erop opsturen. Ziezo. Een stukje omlaag. Ziezo. Nou, zoals jullie zien, de welbekende figuren. Mickey Mouse, Minnie Mouse. En daarachter Donald Duck en Katrine. Of in het Engels Daisy, wordt ze genoemd. Dat zijn de 4 beroemdste figuren. Wat ik wel jammer vind is dat van de klassieke figuren dat Goofy of Goofy, dat die er niet bij zit. En Pluto ook niet. Dat vind ik erg jammer. Maar, ondanks dat ze die niet erbij hebben, hebben ze wel een ander karakter erbij gedaan. Ik zal ook eens even erop zoomen. Namelijk, ook zeker geen onbelangrijk figuurtje. Dat is namelijk, je krijgt de Tinkerbell erbij. Dat is echt leuk. Want Tinkerbell is natuurlijk ook een grote karakter bij het Disney kasteel. Zij maakt vaak, ik zal maar zeggen, de boog. Wat je vaak in het Disneyland logo of het Disney film ziet, het logo. En dan die sterrenhemel eromheen. Die ene vallende ster. Dus dat doet zij. Ik zal even uitzoomen en weer even van onder naar boven. Ja, dit is echt een gigantisch model. Maar zoals jullie net gezien hebben toen ik aan het draaien was, er zijn ook heel veel kamers. Maar voor ik dat laat zien, wil ik nog een paar kleine details laten zien. Dat vind ik zelf wel erg gaaf. Dus even kijken. Bijvoorbeeld dat logo. Oh, iets te enthousiast. Hoppakee. Het embleem van Cinderella kasteel staat hier aan de voorkant. Dit is trouwens het kasteel Cinderella kasteel wat te zien is in Disney World. Dus niet van Disneyland Parijs of Hongkong of wat. Nee, dit is van Disney World in Florida. Dus dat is hier van het embleem. En het leuke is dan het Cinderella kasteel. Het is namelijk een klok. En die klok staat bijna op 12 uur 's avonds. Net zoals in dat sprookje voorkomt van Cinderella als een poester. En ook een mooi gaaf detail. Dus dan moet ik even uitzoomen. Vind ik vooral de torens. Lego heeft ook bevestigd dat dit een enorme uitdaging is. Want ja, normaal zijn hun blokjes meestal vierkant, rechthoekig. Dus de laatste tijd, of de laatste jaren, hebben ze nu ook driehoekjes, een paar ronde figuren en vormen. Dat zie je hier ook. Dat was een hele uitdaging om toch nog een mooie ronde toren te weten te creëren. Ik moet zeggen dat het heel goed gelukt is. Daar mogen ze erg trots op zijn. Ja, vooral die kleuren, ik vind het echt heel gaaf. Dat is fantastisch gemaakt, daar hebben ze goed over nagedacht.
Want ik zei net aan de voorkant hier, voorkant is Cinderella, dus van de film Cinderella als poester. Maar er is nog een film in de voorkant te zien. Dat wil ik eens even laten zien. Dat is namelijk daar in de hoek. Want als je goed kijkt, is de volgende film die Disney heeft gemaakt, de andere film die Disney heeft gemaakt, dat is Prinses in de Kikker, Princess and the Frog. En ja, je ziet 2 kikkertjes en de kroon, dus je weet al ongeveer waar het heen gaat. Dus dat is ook een heel gaaf detail wat ze hebben gemaakt. En dan laat ik ons ook even meer in de bovenkant zien. Weer wat naar boven. Want ja, het bovenste gedeelte heeft ook al wel leuke details om te laten zien. Ik zal even draaien weer. Even een beetje inzoomen. Het mooie aan de bovenkant vind ik namelijk, er zijn heel veel raampjes. En in die raampjes, ik zie het een klein beetje weerspiegelen. Er zitten ook kleine glasplaatjes in. Dat is echt super vet. Je ziet het een beetje blauwig weerspiegelen. Dus dan kun je zien dat er kleine glasplaatjes ook echt in zitten. Het is natuurlijk niet echt glas, maar het is natuurlijk dat raamachtige. Wat Lego ook al jaren heeft. En het mooiste is, je ziet het ook hier aan de zijkant, maar ook hier tussen. Je ziet echt van die baksteenpatronen. Dat vind ik ook heel gaaf gemaakt. Oh, het grote raam daarboven. Volgens te zien. Echt een mega grote witte raam. En al die kleine soort spijkerachtige figuurtjes. Dat zijn de torentjes. En in dat boogje wat je hier ziet, dat moeten dan de vuurpijlen voorstellen van de vuurwerkshow van de Disney parken. En ja, deze dingetjes hier aan de bovenkant, ik ga het nou niet uitvoeren, maar in ieder geval hierboven, als je die knopje indrukt, dan schieten die dingetjes weg. Echt, net zoals vuurpijlen als het ware. Dus dat is wel heel gaaf gedaan. En gewoon echt de details van die torentjes vind ik echt geweldig. Gaan we even een stukje naar boven. Hier de top van de toren en daarbovenop, en dat hebben ze ook gaaf gedaan, is die gouden toren met al die nopjes. Dat was ook een enorme uitdaging geweest om dat te ontwerpen voor die Lego ontwerpers. Dus ik moet zeggen dat ze dat fantastisch hebben gedaan. Zo. Goed. Dat is een beetje in detail aan de buitenkant. Nu wordt het tijd dat ik de kamers kan laten zien. Dat is mooi aan de achterkant. Ik ben blij dat ik een draaiplateau heb. Dan kan ik het goed laten zien. Want we gaan van beneden naar boven. En we beginnen hier aan deze zijkant. Aan deze kant. Even inzoomen. Want wat is zo bijzonder aan die kant? Nou, elke kamer van dit kasteel is gebaseerd op een bepaalde film die Disney ooit heeft gemaakt. Dus wat ik net liet zien was Prinses in de Kikker, die kikkertjes en dan de klokkentoren van Assepoester, Cinderella. En deze is van Aladdin. Je ziet hier de wonderlamp beneden, waar Geest of Genie in zit. En hier zie je kleedje. De paarse kleedje, die hangt hier als het ware. Dus dit is gewoon een symbool van Aladdin. Dat vind ik wel tof. En dan zie je een beetje de half met de ridder aan de voorkant. Aan de andere kant zit ook een ridder. Dus hier eentje en aan de andere kant ook eentje. En de achtergrond in de gang is een mooie vaas met bloemen. Even kijken of ik dat iets kan laten zien, beter kan laten zien. Zoals je ziet. Vaas met bloemen. En daarnaast zie je een fakkel. En wat ik mooi vind, aan het midden zie je een kroonluchter. Dat is ook van Lego. Mooi gemaakt. Ja, eigenlijk is het niet de bedoeling dat je dat doet, maar vind ik wel leuk om te laten zien. Hij kan draaien. Ha. Maar goed, dat is niet het belangrijkste natuurlijk. Het is wel belangrijk dat er een mooie kroonluchter in zit in de hal. En dat vind ik een heel gaaf detail. Net zoals die vloer hier. De vloer, daar zie je echt die tegeltjes. Dat zie je ook echt in die kasteel ook. Van Disneyland, Disney World. In dit geval dus Disney World. En dat patroon dat zit ook in het kasteel. Dat is wel heel gaaf. Als je in het kasteel loopt in ieder geval. Nou, daarnaast zie je een klok. En die klok die zegt ook dat het bijna
12 uur is. Even kijken. Ja, nou, zo bijna 12 uur. Dus dit is weer een symbool of een aanwijzing dat het inderdaad een Cinderella kasteel is. Van Assepoester. Met wat ik net zei, hier de ridder daarnaast. Maar achter die ridder zie je schildjes. En die schildjes, dat zijn wat een leuk detail van het kasteel bijhoort, als het ware. Wie weet zijn het wel de schilden van de prinsen, Disney prinsen. Goed, en dan gaan we een stukje naar boven. En dan zou je denken van, goh, waarom ga je naar het dak? Nou, dat dak, dat kan er namelijk af. Er zit namelijk een soort van geheim kluisje-achtig. Ik zal het even laten zien. Kijk maar. Er zit gewoon blokken. Een dak kun je eraf doen. En daarin zitten ook leuke details. Kijk, ik kan pakken. Namelijk dit blok. Kijken of ik iets wil. Dit blok. Misschien kun je het beter zien zo. Dit moet het glazen muiltje van Assepoester of Cinderella voorstellen. Dus dit zit er gewoon in. Ja, dat schoentje kun je eruit halen als je dat wil. Ik laat hem gewoon lekker in zitten. Dat is gewoon eigenlijk een paar Lego blokjes. En dan hebben ze een soort leuk detail gemaakt van het glazen muiltje van Assepoester. Maar daar binnenin zit ook nog iets in. Dat zijn 2 hele kleine details. Een boekje. En in dat boekje, ik zal hem even openmaken. Kijk, dit is de voorkant. Ik hoop dat je het kunt zien. Dus dichterbij. Nee, wordt lastig. Je ziet het voorkant, is het kasteel van Cinderella. En in het boek staat Once upon a time, er was eens. Dus het is een tekstboek. En dat is een van de allereerste films die Disney ooit heeft gemaakt. En daar kwam gewoon dit boek voor en dan de bijbehorende sprookje. Dus dat is wel tof. En dat zit hier gewoon in. Gewoon boekje dicht. Een mooi boekje. En dat zit hier gewoon in. Ik zal hem even dicht doen. Een beetje weer compleet houden. Zo. Dan is hij weer heel. En dan gaan we naar de kamer daarnaast. Dat is ook weer een Disney film. En misschien kun je het een beetje goed zien. Maar er staat een kandelaar en een roos. Misschien herken je het. Maar deze is van de film Beauty and the Beast. Belle and Beast. En die roos, die zorgt ervoor dat de beest aan wordt herinnerd dat hij een liefje moet zoeken, zodat zijn vloek verbroken wordt. Dus dat zit erin met de kandelaar. En die kandelaar representeert een van de karakters van Belle and Beast, Lumière. Dus dat is wel een leuk detail. Ook die raampjes hebben ook glasplaatjes. Je kunt het een beetje weerspiegelen, zoals je ziet. Er zitten glasplaatjes in. Uiteraard ook kunststof. Nou, en daarnaast is een keuken. En dan zou je denken, welke film is het dan? Nou, ik zal het jullie gemakkelijker maken. Dit is de keuken van de kleine Zeemermin. En dat is die kok die achter Sebastian aanrent. Dit is zijn keuken. Maar er is nog een andere film verstopt in deze keuken. Namelijk een pompoen. Ja. Opnieuw Cinderella. Assepoester. Dus de pompoen die Frans in de koet. Dus dat is deze. Nou, waarom is deze keuken herkenbaar van de kok? Of de keuken en de kok van Ariel of de kleine Zeemermin? Dat heeft te maken met ten eerste dit hele grote vleesmes. En die had die kok natuurlijk altijd in zijn handen om Sebastian te hakken. Maar elke keer deed hij het mis. En daarachter, en dat is wel lastiger te zien. Ik hoop dat ik het... Nou, in ieder geval, je ziet daar iets zwarts. Dat is een pan. En in die pan, daar wou die kok Sebastian in laten koken. Dus ja, dat zit daar ook. Dus dit was voor mij duidelijk. Dat is de keuken was van Ariel. Voor het geval je wil afvragen van hoe weet ik dit? Nou, in het boek waar je dit kasteel moet opbouwen, de eerste voorpagina's, de eerste bladzijdes, staat erbij van welke kamer voor welke film bij hoort. Dus dat maakt ook wel een stuk makkelijker. Dus dat is ook de reden waarom ik het weet. Goed, na de keuken gaan we weer een stukje omhoog. En dan zijn we hier in deze mysterieuze kamer. Joh, wat gebeurt daar, zou je denken? Nou, als je heel goed kijkt, ik zal hem proberen te pakken. Er zit hier de toverhoed van Mickey Mouse. Sorcerer's Apprentice, de tovenaarsleerling. En hier zie je
bezemstelen. En hier de emmers. Hebben jullie al idee welke film het is? Juist, Fantasia. De film Fantasia is deze gerepresenteerd. Dus dat is ook een leuk detail, dat ze alles wat in die film voorkomt ook in zit. En ook hier zit er een boek, en dat is die toverboek waar Mickey Mouse per ongeluk die bezemsteel tot leven wekt. En ietsje uit de hand loopt. Dus het toverboek zit hier ook in. Ik vind het echt een geweldig detail. En het kamertje daarnaast is het spinnenwiel. Nou, misschien heb je het al door, maar dit is uiteraard de spinnenwiel van Sleepy Beauty, oftewel Doornroosje. Prinses Aurora en Maleficent. Dus dat is die kamer. En dan gaan we weer een stukje omhoog. En dan hebben we een hele mooie slaapkamer. Boven ietsje zo. En die slaapkamer, volgens mij is dat gewoon een iets luxueuze bed van een Disney hotel. Ik heb niet echt in het boek kunnen vinden of het echt bij een bepaalde film hoort. Je kan heel eventjes snel spieken als je... Nee, ik kan, er staat niet, in de handleiding staat er niet bij van dat het een kamer voor iemand is. In ieder geval, dit is een luxueuze slaapkamer daarboven. En ja, dan kun je een paar figuurtjes opzetten als je dat wil. Het is gewoon een heel mooi detail. De kleuren zijn mooi. Je ziet ook de patronen hiervoor. Dat is een fantastisch gaaf detail. Het bed zelf is een beetje goudgeel. Je ziet die een beetje aan de zijkant. Maar ik vind vooral die plooien hierboven. Dan moeten dan zoals de hemelbedachtig idee creëren. Dat is wel gaaf. En het bed heeft 2 van die nachtkastjes aan de zijkanten. Als je goed achterkijkt. Hier 1 en daar 1. En dan gaan we weer een stukje omhoog. De toren in. En dan zie je dat mysterieuze kamertje. En dat kamertje, je ziet al 2 van die nopjes. Dat zijn die vuurpijlen. Maar in dat schatkistje zie je een schaar, een kam. En er zit ook een zwarte paardenstaart in. Dat moet eigenlijk bruine paardenstaart voorstellen. En dit is wel een hele lastige. Maar dit moet dus het kamertje van Rapunzel voorstellen. En de scène dat haar haar een stukje wordt geknipt als het ware. Of door glas natuurlijk een stuk van het haar wordt geknipt. Dat is die scène waar Eugene op punt staat bijna te sterven. Maar op het laatste moment de lange blonde paardenstaart van Rapunzel eraf snijdt, zodat de magie verdwijnt. Maar de magie zit al die tijd eigenlijk in Rapunzel zelf. Dus dat is een stukje hiervan. Dus dit vond ik wel lastiger, maar in het boekje staat gelukkig hoe of wat. En dan gaan we helemaal boven. De ene laatste kamer. En dat is een spiegel met een appel. Nou, misschien heb je het al door, maar dit is dus het sprookje van Sneeuwwitje en de 7 dwergen. Die spiegel is natuurlijk de toverspiegel die vertelt dat Sneeuwwitje de mooiste van het land is. En natuurlijk de giftige appel daaronder. Dus dat is ook een heel gaaf detail. Goed over nagedacht. En de bovenste kamer zit verder geen film in. Maar dat is natuurlijk een uitkijktoren met de bijbehorende fantastische mooie goudkleurige top. Goed. En dan ben ik nog niet helemaal klaar, want er is nog 1 kleine verrassing over. Want, het is misschien lastig te zien, het zit hier daartussen. Kijken of ik dat een beetje in kan zoomen. Dat is namelijk ook voor een Disney film. Je ziet namelijk hier een schietschijf. En als je goed kijkt daartussen zie je een pijl en boog. Hebben jullie misschien een idee welke film dit is? Als je zegt Brave, dan heb je het helemaal goed. Dit is een stukje van Merida. Dat is ook heel leuk gedaan. Dat vind ik een gaaf model. Dus dat hele bruine oppervlakte wat daar is dan een schietbaan. Als ik een stukje helemaal draai en versnel, dan zie je een beetje de andere kant, hoop ik. Nee, niet zo helemaal goed. Maar in ieder geval, even snel terug. In ieder geval, dat is een schietbaan van Brave. Van Pixar. Prinses Merida. Dus. Dit is dus het grootste en hoogste model van Lego. Dat hebben ze zelf officieel ook bevestigd. En het is je geld zeker waard
als je een gigantische Disney fan bent. Op de doos zelf staat voor 16 plus. Dat heeft te maken met de moeilijkheidsgraad van het bouwen van dit kasteel. En ja, wat ik net zei in het begin, er zitten meer dan 4000 stukjes. Dus je hebt er heel veel tijd ben je aan kwijt om het ding helemaal te bouwen. Het filmpje wat je nu hebt gezien, dat heeft heel veel uren geduurd. Ik was om 12 uur begonnen en half 11 uur 's avonds was ik pas klaar met bouwen. En de tijd heb ik tussen nog even geluncht en gegeten en dinner gedaan. Maar je kunt nagaan hoe lang ik bezig ben geweest. Ziezo mensen, dit is hem dan. Het grote Disney kasteel. Ik hoop dat jullie een goed inzicht hebben gekregen van hoe groot dit model is, hoe mooi het ook eigenlijk is. Ik snap best, dit model is een hele dure jongen. Maar wat je voor je geld terugkrijgt, nou je ziet het zelf, het is een fantastisch gedetailleerd kasteel met figuurtjes erbij. Er zijn een paar kleine verbeterpunten inderdaad, want wat ik al eerder zei, van je hebt Mickey Mouse, Minnie Mouse, Donald Duck, Katrina, Tinkerbell, fantastisch, maar er hadden misschien ietsje meer figuren bij gemogen. Bijvoorbeeld, waar is Goofy? En waar is Pluto? Ik bedoel, dat zijn ook twee belangrijke klassiekers, die heb je niet in een Lego model, dat vind ik zo jammer. Maar buiten dat, het is een fantastisch mooi product. Ik bedoel, hoe komen ze op het idee van dit kasteel, allemaal kamers dat een bepaalde Disney film representeert? Nou, ik vind het zo fantastisch nagedacht. En het is ook zeer gedetailleerd uitgewerkt. Het is echt fantastisch. Dus dat betreft heeft Lego als Disney weer een fantastisch product afgeleverd. Ja, echt waar. Als ik hier een cijfer voor moet geven, geef ik dit kasteel absoluut een dikke 10. Echt, het is voor volwassenen, het bouwen voor volwassenen is dit echt een uitdaging. Het is hartstikke leuk om te doen en het geeft je ook een soort van kick. Als het kasteel klaar is en het idee hebben van ik kan hem heel mooi netjes neerzetten. Nou, uiteraard ga ik dat ook doen. Ik ga hem ook heel mooi ergens neerzetten. En blijft op deze draaiplateau staan, zodat je ook nog de kamers kunt bekijken. Dus dat is mijn idee. Natuurlijk hebben jullie ook andere ideeën erover. Maar goed, in ieder geval, ik hoop dat jullie deze video leuk vinden. Ik zou zeggen, subscribe, geef een mooie duimpje voor deze video. En ik zie jullie hopelijk spoedig weer op een nieuwe Walter Sketchy video. En dan de tutorials van how to draw. See you later. Peace out. Woo!